Limburgse steden en gemeenten krijgen woensdag meer informatie over de noodplannen bij een stroomtekort. De gemeenten weten dan wellicht of ze al dan niet in een afkoppelingsgebied zitten en dus mogelijk komende winter even zonder elektriciteit vallen. Intussen groeit ook bij enkele grote bedrijven ongerustheid over de dreigende stroomtekorten. Staalreus Aperam in Genk is een echte slokkop als het op elektriciteitsverbruik aankomt. Als we dus afstevenen op een tekort, dan is het bedrijf wellicht een van de eerste die dat zal voelen. Als er nood is aan elektriciteit, wij zijn een van de grootste, zo niet de grootste verbruiker van elektriciteit industrieel in Limburg. Dus dat men dan naar ons kijkt, dat lijkt me logisch. Ja. Logisch, maar zeker niet nieuw. Aperam werd in het verleden al enkele keren zonder elektriciteit gezet. Wij zijn vandaag al ingeschakeld op systemen voor grootverbruikers, waarmee men ons kan afschakelen, dus de elektriciteit hier afzetten als het nodig is. Als er een pannen was in het land, dan heeft men ons al gevraagd om de fabriek stil te leggen. De vrees bij ons is nu natuurlijk dat dat veel frequenter zou moeten nodig zijn. Het dreigende elektriciteitstekort is dus geen goed nieuws voor Aperam, want 1 uur geen stroom betekent hier ook 1 uur geen productie. En dus is er binnen het bedrijf toch wat ongerustheid. Er is zeker ongerustheid. Ook als producent van staal hebben wij een heel grote energiefactuur. De elektriciteitsprijzen zijn nu aan het stijgen. Ja, dat brengt dan ook weer onze concurrentie in gevaar. Dus ongerustheid is er zeker. Een stroomtekort komt er pas na een lange periode van extreme kou. Volgens experts bijvoorbeeld als het 10 dagen meer dan 10 graden vriest. Als dat gebeurt, dan vallen er mogelijk enkele Limburgse gemeenten even zonder stroom. Welke dat zijn, weten we wellicht woensdag, want dan wordt in het provinciehuis uitleg gegeven over het zogenaamde afschakelplan.